dat Veer de grote finale van het LVK 2003 gaan doen, maken we eerst even een pas op de plaats. Vorige week zaterdag is op 44-jarige leeftijd onze goeie vriend Hans Kenge overleden. Hans zal als onderdeel van het duo Alsjeblieft normaal gesproken vanavond hier in de finale hebben gestaan. Hans laat een vrouw en een kind na. Veer vullen die plaats uiteraard niet op. Verwensen de familie en met name zijn vrouw en zijn kind alle sterkte toe in deze waanzinnig moeilijke tijd. In gedachten, leeffamilie, is deze zaal, niet alleen deze zaal, maar heel Limburg bij u.